Op de dichtklop en je wil eromheen gaan en de kraanmachinist die gaat net draaien. Ik zal het even zo laten zien. Kijk, zo staat. Nou, er staat flink wat op stapel de komende maanden. De weg wordt een stuk breder. Je krijgt een nieuwe laag asfalt. Er komen ook nieuwe lijnen op de weg. Daarnaast gaan we een aantal kruispunten aanpakken. En dat betekent dat er fietsoversteekplaatsen komen. Er komt een middengeleider midden op de weg, zodat de fietsers in 2 keer veilig de weg over kunnen steken. En op een aantal plekken komen linksafvakken, zodat linksafslaand verkeer ook veilig af kan slaan. Ja, we hebben speciaal aan de kinderen gedacht. Kijk, kinderen, ja, daar moeten we geen ongelukken mee krijgen, zeg maar. Ook niet met andere mensen natuurlijk. Maar kinderen, dat is altijd gevaarlijk. Die uit onwetendheid kunnen ze dingen doen die wij eigenlijk niet verwachten. En vandaar dat we deze les ook hebben gehouden. Dat er wat begrip komt van beide kanten. Nou, we vinden het belangrijk dat ook tijdens de wegwerkzaamheden kinderen en ook andere fietsers veilig op weg kunnen. En het fietspad blijft eigenlijk altijd bereikbaar. De fietsroute blijft gewoon open. En op het moment dat een fietspad een werkvak van de aannemer passeert, zorgen we ervoor dat er verkeersregelaars staan. Die verkeersregelaars zorgen ervoor dat de fietsers veilig langs de wegwerkzaamheden kunnen. Dat geldt niet alleen voor de scholieren. Alle fietsers kunnen gewoon veilig gebruik maken van de weg. Ja, we werken in verschillende deelgebieden. We willen graag voorkomen dat de weg gedurende lange periode volledig dicht moet. En zorgen ervoor dat ondernemers en bewoners zo goed mogelijk bereikbaar blijven. We beginnen in Halm en dan werken we eigenlijk in 3 deelgebieden richting Holwerd. En per deelgebied is het werk opgedeeld in 2 verschillende fases. In het eerste gedeelte zal er vooral gewerkt worden aan de kabels en leidingen en de kruispunten en de voorbereidende werkzaamheden. En dan is er overdag 1 rijstrook afgesloten. Het verkeer kan dan nog wel gebruik maken van de weg. En in de tweede fase wordt de weg 's nachts afgesloten. En dan is de weg van 7 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends dicht. We hebben de eerste traject van de N357 gezien dat er een parallelweg kwam waar fietsers en landbouwverkeer samenkwam. Hoe gaat het nou gebeuren? Wordt het ook zo gedaan? Wordt het misschien daardoor minder veilig? Nee. Er is hiervoor gekozen om gewoon alleen de hoofdrijbaan aan te pakken. Die wordt wat breder en er komt niet een apart fietspad op dit moment. Het fietspad wat er ligt blijft voorlopig gewoon liggen.